De wandelvierdaagse in Nijmegen is weer achter de rug. En dan moet ik toch altijd weer aan die deurzakkers denken. Ja, waarom aan de wandelvierdaagse dan? Doe een stapje naar voren. Oh ja, nou valt het kwartje. Ja, sorry luisteraars, de kijkers. Ja, dan moet je, maar het is wel heel goed dat je aan ons denkt. Doe een stapje ervoor, doe een stapje terug. We hebben overigens vaak gestaan met de vierdaagse. Wel jaren achter elkaar gestaan. Dat was altijd leuk. Maar de laatste jaren niet meer? Nee, Dat heeft zijn reden. Het probleem is namelijk, ze zijn erachter gekomen, dat doe een stapje naar voren en doe een stapje terug. Ze waren na 6 dagen nog niet binnen, dus het zijn toch problemen natuurlijk. Er zijn genoeg andere evenementen waar jullie deze zomer wel staan. ja, onder andere bij dit evenement, het TV Oranje Radio NL evenement en ook nog wel wat andere dingetjes. We hebben onze eigen campingtour. Ja, die is er al een jaar of 12. Dat is een show, avondvullend programma waarmee wij met gewoon een avondvullend programma met gastartiesten. Waarmee we langs campings trekken. Dat doen we al jaren. Een aanvullend programma wil dus zeggen dat wij in dit geval nu al enkele jaren een live bandje er hebben staan. Dat wij collega's uitnodigen. Dat wij zelf de afsluiter zijn. Tussendoor dus live muziek. We beginnen met een kinderprogramma voor de allerkleinste een half uurtje. Ja, en tot 12 uur feest op de camping. Is het ook heel stiekem gewoon een kweekvijver voor nieuw talent? Ja, bijvoorbeeld nu geven we Susanna de kans om mee te gaan. En Simon Stein, dat zijn natuurlijk 2 nieuwelingen. Tim Douwsma was er bijvoorbeeld 2 jaar geleden ook bij. En Bonnie Sinclair, een speciale gast af en toe. En we hebben zelfs ook een aantal jaren geleden, toen ze nog niet bekend waren, Nick en Simon gehad. Dus daar zijn we gewoon, dat doen we al jaren, erg leuk. En als we nu met campings kijken en zeggen van goh, dat lijkt me nou hartstikke leuk. De campingtour van de deurzakkers, waar kunnen ze dan terecht? Ze mogen ons nog steeds bellen natuurlijk. Hè. Even naar de site van de deurzakkers en dan kunnen ze ons bellen. Ja, of even een mailtje sturen naar info@dedeurzakkers.nl en dan nemen wij contact met die mensen op.